Nee, bekeerd wie van de middag even het centrum van het Longen. 2 losrinde tigers van roofdierenopvang Verlieden zorgen daar voor een soort opscoor. De beesten wienen uit haar hok ontsnapt. Ze wienen nog wel op het terrein van Verlieden, maar er waard geen enkel risico naam. De oorzaak van de ontsnapping wordt nog onderzocht, zei burgemeester Harry Oosterman van Instellingwerf. Wij willen natuurlijk weten wat er nou precies gebeurd is. Ik kan nou de afspraak maken met de mensen dat als we dat weten, dat we nog eens even om de tafel zitten beginnen om naar de veiligheidsprotocol te zien. Ben ik nog steeds in orde? Ik verwacht je eigenlijk van wel, maar aan de andere kant, ik wil wel even precies weten wat er misgang is. En als we dat weten, wat kunnen we eraan doen? Een bistendokter had de tigers na een paar uren maar een verdavingsgeweer sketten. Daarna ben ze weer naar haar hok daar bracht. Die hokken worden mogelijk nog onpast. Stichting Viervoets heeft dit opvangcentrum in 2013 overgenomen omdat het in financiële nood verkeerde. We hebben toen heel veel investeringen gedaan om de veiligheid te garanderen en ook het welzijn van de dieren te optimaliseren. Maar het is een opvangcentrum wat niet aan onze eigen standaarden voldoet, omdat het vrij klein is. De verblijven zijn ook vrij oud en wij zijn aan het onderzoeken of we nieuwe faciliteiten kunnen bouwen om deze dieren onder te brengen. Maar Van Gennep denkt dat de ontsnappingsactie van der Midden misschien ook wel wat met het karakter van de tigers te krijgen had. De 2 tijgers zijn een broer en zus, Radja en Deli. Die zijn jaren geleden in ons opvangcentrum terechtgekomen nadat ze afgedankt werden vanuit Duitsland. En het zijn 2 ondeugende dieren, is vandaag gebleken. De ontsnapte tigers zwaargen ik op de social media van een soort grappen.